Nou, er zijn er een groot aantal, dat weet ik zeker, die gewoon geen uitweg meer zien op dit moment. Die niet weten hoe ze het bedrijf zullen moeten voortzetten. Het leek zo mooi. Na het afschaffen van het melkquotum leek de weg vrij voor het bouwen van meer stallen. Investeringen werden gedaan, maar toen kwam de fosfaatregeling en bleken de nieuwe stallen onrendabel. Vandaar de brandbrief naar de minister. Het is natuurlijk geschreven naar aanleiding van de emmervol regels die er de laatste jaren bijgekomen is. En met name natuurlijk het hele fosfaatrechtenstelsel zoals dat nu is geïntroduceerd. En gewoon heel veel boeren een enorme strop bezorgd. Toch hadden de boeren kunnen zien aankomen dat het volop bouwen van stallen tot problemen zou leiden. Zegt de Gelderse Natuur- en Milieufederatie. Ze waren allemaal aan het bouwen. En als je gewoon om je heen keek, dan zag je het gewoon in het landschap. Allemaal nieuwe melkveehoudersstallen die gebouwd werden. Dus ze hadden het kunnen weten dat er iets niet goed ging. De boeren hopen dat de brandbrief ervoor zorgt dat de minister over de brug komt. Wat er verwacht wordt is dat ze nu eindelijk de handschoenen eens oppakt om het echte knelgevallen groep eens een keer te horen en ook daadwerkelijk te helpen. Het allerslechtste is dat de minister zegt we gaan weer de veestapel uitbreiden, want dat is juist niet de bedoeling. Maar een warme sanering, en zeker voor die boeren die het netjes hebben gedaan, netjes hebben uitgebreid of niet hebben uitgebreid, dat vind ik wel, eigenlijk zijn ze daar wel toe verplicht.